Saitaki Iwashi. Sako leripchin. E ami. Ok. Mosori mamchinso. Wij gaan in deze les leren om in het Surinaams te tellen. Het Surinaamse woord voor tellen is teri. Zeg het maar na. Teri. Het Surinaamse woord voor getal of nummer is nomru. Zeg het maar na. Nomru. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong!